de Jeswalker zwalkje wij in 6 afleveringen door de Friese Jesnatuur. En dat doen we net alleen, maar met beheerders en vrijwilligers die het thuis vielen in deze natuur. Welkom bij de 6e en laatste aflevering van de Jeswalker. We zijn begonnen bij de Waadzee en we eindigen hier op de grens met Drenthe in het Vochterloowerveen. En we beginnen met boswachter Jacob de Bruin, heeg in een toer, betiert op een moon. Wat hebben we van de moon meemaken, Jacob? Nou, we hebben meemaken dat er gozen wekken worden. En dat zijn vooral toendra rietganzen en kalganzen. En die sliepen hier op het veen. En hoe daar gaan ze op zoek naar eten. En dat vinden ze vooral op de ekkers. Hier om het Vochterlooverveen heen. Het is een veengebied, een sompengebied. Hoe wichtig is dat wetter voor die vogels om hartelijk veilig te vielen? Ja, ze moeten veilig sliepen kunnen. Veilig voor vossen en allerlei roofdieren. En dat is natuurlijk op wetter lezen ze het veiligst. Dan een hele orenvogel dat je hem eigenlijk wel verneemt om binnen. Want de eerste peek in Nederland had je hier eerbred, de kraanvogel. Ja, het gebied daarvoor dezelfde functie of laat het een correct oors? Nee, dat lijkt wel oors inderdaad. Normaal kraanvogels die overwinteren richting Spanje. En ze breiden en prutten in Scandinavië, Duitsland. En ze breiden zich wat uit richting Nederland. En dus als je weer een uitbreiding daar aan hier. Het is ooit begonnen met de eerste broedperken, 20 hierlijn. En inmiddels zitten hier zo'n 10 perkers die hier een territorium proberen te verdedigen. En ze blijven steeds langer hangen. En sommige perkers die blijven zelfs het hele jaar een territorium verdedigen. Dus dat is heel boeiend om dat te volgen. Ja, hier is een paardje. Heel wat paardjes. En wat winkels in het ding. Sietske, we staan hier onder Rane van het Vochterlooverveen. Door bist de boswachter beleving. Dus de muziek is het meest ik duidelijk te maken wat zo bijzonder is op dit gebied. En waarom de zuinig op wijzen matten. Maar wat vies zelfs eens bijzonder op dit gebied? Wat voor jij persoonlijk denkt van ja, dat spreekt mij het meest aan. Ja, nou ja, je maar om daarin. Het is hier in al ruimte. Het is zo groot. En ze vieren het verschenken en dan sjuggen we eindelijk in maar naartoe. Hij is de on-Nederlandse, zoals hij zei. Ja, er wordt wel vaak zijn, het lijkt het wel een savanne. Nou ja, ik denk dat dat wel aardig in de buurt komt. Maar behalve dan wordt het we hier wel heel graag wetter zien willen. Wat is eigenlijk de conditie van het gebied? Is het gebied goed en ta? Nou, het gaat eigenlijk heel dan net zo goed. We hadden natuurlijk maar een hele protte dingen te maken. En een van de belangrijkste dingen wat we nou wel zeggen is verdroeging. En dat is ook de reden dat we nu een hele protte bezig zijn met het oplossen van dat soort problemen. Ja, dus juist nou ook wat kraan in het gebied. Ik zeg, ik krijg in de 4 ekkelingen. Zit dat het natuurbeleving nog in het paard? Of kan je hier maar die kraan nog van de jes naartoe genieten? Nou, we kunnen zeker nog genieten. Die kraan, dat is natuurlijk net mooi. Daar ben ik helemaal net zo blij mee. Maar het is voor ons de enige manier om hier kaders te herstellen. Om het wetter weer goed vast te houden. En dat doen we weer gelukkig in fases. En ik heel rustig gewoon.
Ik doe protten met vogels. In de wintertijd vooral. Ik doe een protten met insecten, vooral libellen en vlinders. We hebben hier verschillende telroutes te lezen voor vlinders en libellen. Maar winterdijsvogels, de wintervogels, de gwozen, de ein, de wettervogels, de stelderinners, de roofvogels. Die hoor ik bij, die tel ik elke maand voor zo van. En dan kunnen we goed zien wat de verloop is van de vogels in de loop van de jaren. Ik doe het al 20 jaar. En ik is mooi de aantallen zien, daar weer meer van komen, weer minder van binnen. Wat de verhoringen binnen in de natuur, wat het effect dan had in de natuur. Fantastisch elke keer om te zien. Grote gewassen. En wat kraanvogels. Maar er zijn 3 verschillende soorten gewassen op dit moment. Grauwe gewassen, tundra en koolgewassen. Er hingen hier groepjes met subadulten om. Er zijn groepen die dan net geslachtselijk zijn, maar er is ook een gezinnetje tussen met 2 ben. Dus dat beide oude kraanvogels zijn erbij en de 2 jong van dit hier. En die 2 jong van dit hier, dat kun je goed herkennen, want die zit ook een iets beetje oors uit dan de ouders. Oh jongens, er flint van alles op daar in het veld. Er is wat aan de hand. Ik zie alle grauwe gewassen overheen komen, de koolgewassen komen overheen. Wow. Een zeearend. Er flint een zeearend doorheen, jongens. Jezus. Prachtig. Fantastisch. En dat je ik van dit gebied geniertje willen, dan ben dit een aantal plakken waar het heel goed kan. Om de Jestentour van het Vochterlauwerveen te beleven, beginnen wij in Drenthe in Veenhuizen op een fietsroute van zo'n 24 kilometer. Wij gaan de kolonievaart over en middels een lietsebreger de bos in die het onder ronen van het veen online is. Je ziet aan de linkerkant de Frieske ronenzones om het kleine veen heen. In die zones sliepen en reisten, winken, blesgozen, piepchillings en grutte witte regens. We fietsen dan om het kleine veen heen en daarna boegt het dik naar het noorden toe en fietsen je dwars door de wetterieke ronenzone van het gebied. Je gaat de boomhaar voorbij, waarbij wij uitkomen bij een vogelsjoghut aan de linkerkant van de dik. De dik neemt dus nou mooi naar het Compagnonsveld. Een varieerd gebied met markers, dat kloekzwan en gwazensliepen. We fietsen dan daarna terug de Compagnonsbosken. Vanzelf stap je ik even in de uitjochttour in de farm van een zoon voor een prachtig uitzicht. En correct voordat we weer in de bos bedarjen, is er een vlonderpaard met uitzichtplatform dat je met droege voeten midden in de veenbossen steen kennen. En dan weer waarom naar Veenhuizen. Als je om je heen zag, het is rondelijk, het is heel iepen. Maar als ik zag, dan zag ik eens verkeerd, hè? Want je moet hier naar onderen zien. Ja, we staan eigenlijk bovenop een vegetatie van misschien wel... Nou, de ben je delen, die ben je 1000 jaar oud. Dus ja, en veenmos is een heel gek plantje. Die heeft hier wortels, die groeit altijd verder. En het is heel moeilijk te verteren, moeilijker als hout. En dan bloot er altijd wat organisch materiaal achter. En zo groeit het veen. Maar die plantjes, die staan je dus al 1000 jaar. Goed, Jacob. Er heeft verschillende soorten veenmossen, maar deze heet echt bij het heegveen? Ja, dit is de hoogveen-specialist. Daarom heet ik hoogveen-veenmos. En dat is echt een van de soorten waar we heel blij van worden. Mooie rede soort. En dan hij maakt het echt grote bulten. Ze nemen zich wel de bultvormers. Er zijn een aantal soorten die dat kennen. En die kunnen heel goed watervast houden. En die maakt je echt het hoogveen. Ik zie ook nog horen soorten erop. Nou, wat hebben we hier? Ja, dat is de kleine veenbes. Nou, die kun je eten. Als ze lekker zijn, dat weet ik niet. Nou, ik zal misschien beide achterkomen. Ik vind het wel lekker. Ik vind hem heerlijk. Ja. Dus de eerste keer in deze serie dat ik iets in mijn moeder stop uit de natuur. En dat ik zei van, oh, wat lekker. Dankjewel. Ja. En zo komt er een eind aan rond 60 minuten aan natuurtelevisie in de Jest. We hopen dat we hem een beetje de eer en iepen hebben, als dat neder is, voor die prachtige natuur in Friesland in deze tijd van het jaar.